Daar zijn we weer, lieve mensen. Het is zondagavond. Ik heb even de spullen in de 16 gegooid. Want ja, de multipla is kapot. Dus ze cruisen we maar lekker met de 16 naar het werk, hoor. Zo, we zijn lekker in Etteleur. Even de papieren pakken. Trekker zoeken. Nou, die stond er niet, dus die zal wel koppelen zijn. Oplegger wel al gevonden. En lekker slapen we. Goedemorgen, lieve mensen. Het is vandaag 6 oktober. Dus ben ik weer een jaartje ouder, wa. Nou, na een lang zoeken. De trekker ook eindelijk gevonden. Koffie pakken. En ik moet zeggen, het is geen straf om mee te rijden. En heel eerlijk gezegd, deze trekker had ik niet eens naar gekeken naar het kenteken. Want ik had natuurlijk nooit verwacht dat ik hier in mijn eerste week al een dagje mee weg mocht. De diesel die stond op reserve. Dus ja, ook maar even een paar liter hierbij gooien in Nederland, wa. En ik zit nou natuurlijk ook in het spitsuur. Dus ik ben binnendoor gereden via de Napoleon en Hank en zo. En in de buurt van Graven gaan we hem even lossen. Daar staan ze al op me te wachten. De Pultrum weer, wa. En daar cruist de Leon. Met zijn dikke VTV van de Vlastuin. Zo, we cruisen weer lekker terug naar de zaak. Chic, hè. Ja, en dit natuurlijk ook. Wat een heerlijk spannetje. Ik ga me eens even melden. Nou, ik ben al uitgereden vandaag. Want ik heb net te horen gekregen dat dat mijn vaste trekker gaat worden. Dus lekker de spullen omkramen, lampjes conform maken. Ja, ik heb de bolletjes eruit gehaald, want ik heb rode en oranje kapjes door elkaar. In ieder geval even alle bolletjes wisselen. Ja, en alles wat niet brandt, dat is helaas kabelwerk. Dus daar blijf ik zelf lekker met mijn vingers vanaf. Dat komt wel een andere keer goed. Wat een verjaardagscadeautje is dit. Dankjewel. En nu ga ik even lekker slapen. De dag daarna wel lekker cruisen. Even de tanks vol gooien. Op Hazeldonk-Zuurmeer. Er staat ook nog een collega te tanken. Altijd gezellig, wa. Boonstra gedoe. En er staat hier ook nog een dikke Volvo te tanken. En wie Arlimpens ook, wa. En nu cruisen we lekker met volle tanks richting Utrecht, wa. En een stukje verder. Ja, we zijn niet alleen. Ja, dit is een kijkersfile, want er staat een hele dikke Scania langs de weg, hè. Ja, en ze willen natuurlijk ook allemaal naar mijn auto kijken. Bad eraf! En een hele dikke Deen, wa. Zo, de eerste hebben we alweer eruit. Op naar de tweede. En lekker naar Gelderland. Er staat ook een mooie strakke FH5. Ja, een hele dikke FH4, wa. En natuurlijk hebben ze koffie. Dat is het belangrijkste. Hier nog een leuke aero. Chic, wa. En dan gaan we weer lekker cruisen, wa. Cruisen we lekker weer richting Overijssel. Waar we ook weer lekker kunnen genieten van het platteland en de dikke trekkers, wa. Maar eerst nog even de Veluwe door. Lekker dubbellucht, wa. Nu cruisen we weer lekker terug naar Etteleur. Maar ja, we zijn weer niet alleen. Wow, wat een wagen dit, hè. Echt mooi.
Kijk, als we deze brug zien is het niet ver meer. Terug in Etteleur en dit is ook zo'n heerlijke combi. Die is van binnen bekleed en alles. Chic wa. Opleggertje mooi in de hoek. En dan gaan we maar eens even lekker slapen wa. Kijken wat morgen weer brengt. Ja, we zijn weer lekker Gelderland Express wa. Natuurlijk weer een beetje file. Ja, dat valt op zich nog wel mee. Ja, en als het hier mooi weer is, dan kan je gerust de Speedo meenemen, want hier is genoeg om te zwemmen wa. Als ik bij de klant ga aanmelden, dan staat er een lekkere 77 van de Piwi. Ja, natuurlijk even koffie pakken wa. Dikke Volvo van de Van Sandbeek. Yes sir, I can boogie all night long. Ja, maar ik niet hè, want ik heb maar een tweeasser. Martijn die showt me eventjes de dikke 530 van de Itterson. Gaaf hè. En zelf heeft hij ook nog een dikke 580 voor de hobby. Ja, die laat hij meteen ook eventjes zien wa. Heerlijke wagen. Flitsertjes die zijn ook lekker. Ja, natuurlijk gaat hij niet zo blijven. Volgens mij wordt hij nog gespoten en alles. Ja, dat is wel echt genieten dit. She's a maniac on the floor. Hier komt nog een mooie Silver Griffin aangecruised. Ja, chic wa. Martijn die gaat ook nog eventjes wat doen. Was gezellig wa. En ik ga me nou even de wielen doen met de Rollins Quick Detailer. Kijk mensen, wat een plaatje wa. Dat er maar weer goed uitziet. Dan heb ik ook nog maar eventjes wat stickertjes geplakt die ik nog had. Van mijn matties wa. Hier, dikke Next Gen. En dan gaan we nog maar eens even kijken dat we dat ding weer vol krijgen wa. Kom, we varen naar Amsterdam. Zo, en het karretje zit weer vol. En dan gaan we lekker een stukje cruisen wa. Lekker 500 kilometer. We mogen eindelijk naar Frankrijk. En als je denkt dat je het al hebt gehad met zo'n Limburger, dan heb je ook nog zo'n Brabander naast je hangen wa. Eerhard, goede reis wa maat. Zo, ik gooi even lekker de hengel uit. Dan hebben we vanavond tenminste vis wa, als we stilstaan in Antwerpen. We pakken maar even de Liefkenshoek, want de andere kant zat helemaal vast natuurlijk. En dan gaan we maar eens even kijken hoe de rest van Antwerpen loopt wa. Maar eerlijk gezegd, een beetje hier en daar parallel rijden loopt het best lekker. Dan gaan we maar lekker vol gas richting Gent hè. Zo, viva la France. De mannen van de Brewel staan ook hier wa. Even kijken dat we hier nog een beetje goed doorkomen. Er staat aan de andere kant wat file, dus ik rij lekker binnen door naar de kroeg. Tja, rijtijd heb ik ook niet veel meer. Antwerpen liep lekker, maar daarom ben ik bij Rotterdam een hoop tijd verloren. Dus ja, nu lekker binnen door naar de Port Fluvial wa. Kijken dat we hier ook nog een plekje vinden. Ik denk het wel. Hier ligt hier de meltingpoort. Zo, handrem erop. Lekker met de middelvinger, want het is middelvinger mietwoog wa. Er staat ook nog een dikke FH5. Mooi wa. 2 mooie Volvo's. Zo nog eventjes lekker de hartogspot eruit hangen. Maar het was niet z'n bas. We gaan maar eens binnenkijken. Lavé de mee. En dan gaan we maar eens lekker tegen die bar aan trappen wa. Lekker aan de kier. Heerlijk, wat heb ik dat gemist. Proost wa mensen. Santé. Dan gaan we maar eens even kijken wat dat er op het menu staat. Die vriendelijke mevrouw heeft het hele bord naar me toe gedragen. Lekker. Terrine de campagne met Kuus Canard wa. Heerlijk. En nog even een toetje. En dan gaan we maar eens terug naar de auto wa. Want morgen vroeg is het weer vroeg dag.
Strak 9 uur maken. Want ja, alles voor de rendezvous hoor. En dan cruisen we maar eens lekker de A1 af. Richting Parijs. Even een kaartje trekken bij de peage. Zo, en nu lekker betalen. En dan gaan we maar eens even lekker kijken hoe Parijs loopt. Spiegeltje hoor. Het loopt op zich wel lekker. We zijn in ieder geval mooi op tijd voor de rendezvous. Negen uur losafspraak, dus perfect. Na het lossen ga ik even lekker een kopje koffie drinken in de Rougier waar ik net langs kwam. En die man die komt uit Bretagne en dat is ook te zien. Ja, lekker. Stokbroodje erbij, heerlijk. Na de kop koffie wens ik Robert De Niro weer een fijne dag en dan ga ik weer verder. Naast de kroeg zitten parkeerplekken, maar je schijnt er wel een parkeerschijf voor nodig te hebben. Is altijd wel handig in Frankrijk. Zo, lekker 280 kilometer naar het laadadres cruisen. En dat is sowieso pas morgen. Dus we hebben tijd zat. Dus we gaan lekker in Camp Quatre-Vingts meerijden hoor. Oké, die DAF daar blijf ik natuurlijk niet achter met 60. Want ik moet er uiteindelijk wel komen. En ik wil natuurlijk in de 12 blijven. Want ja, dat is het beste voor het verbruik hoor. Zo, we zitten weer op de A1. Weer spulletjes spotten hoor. Chic hè. Bij Rezons ga ik maar eens eventjes kijken of ze daar een douche hebben. Zo, plekje gevonden voor de wagen. En dan gaan we maar eens even binnenkijken hè. Heb ik een nummertje gekregen. Ja, dus ik ben dadelijk ook aan de beurt. Er staat ook genoeg koffie hier. En de influencers die kunnen zich bij de Starbucks natuurlijk de koffie omschudden hoor. Zo, ik ben gedoucht, de moustache is weer schoon. Dan gaan we maar eens kijken bij de wagen. Ik heb er 35 minuten over gedaan voor dat hele dingetje. Best snel. Boah, strakke aero. En ik had trouwens al van tevoren gehoord dat de douches in Frankrijk gratis zijn langs de snelweg. Voor het respect naar de chauffeurs toe. Ik wist niet zeker of het waar was. Maar ik gaf dus mijn sleutel af. Ik hoefde niks te betalen. Dus ik heb gewoon gratis kunnen douchen. Ja, dat vind ik ook mooi. Zo, we zijn alweer bij Lille. Daar waar we vanmorgen begonnen zijn. En ik rij een stukje verder tot de grens hoor. Ja, het is nog redelijk vroeg. Er is plek zat, dus je kan 8600 keer rondjes draaien. Dus nadat ik met rondjes draaien nog even de rijtijd heb volgereden, ga ik maar eens even kijken wat ik vanavond ga eten hoor. Hier de Fried Line, dat blijven ook mooie spulletjes. Ja, dit is ook een hele strakke FH5. Wat een wagen dit. Zo, en dan lopen we even naar de kroeg. Naar de Café National hoor. Even een heerlijke koude achterover slaan. Lekker, proost. Hier hangen genoeg foto's van de oude douane en alles. Ja, mooi. Heerlijk oldschool Luxaflex. Ja, en het is gezellig, dus nog maar een biertje. Nog even bellen met de Brompton en die Mr. Brightside, wa? En dan gaan we maar eens even heerlijk lekker eten. Oh. Dat had heerlijk gesmaakt. Het was veel te gezellig, veel te laat. Morgen weer veel te vroeg. Dus ja, lekker slapen. En als ik het 's morgens wakker word, dan staat Mike met zijn hele dikke FH5 naast me. Even de toilettas uit de auto pakken. En dan ga ik met de haren maar eens even kammen in zijn achterbumper. Hoor. Chic hè, dat RVS. Na zijn achterbumper te hebben ondergekwijld, dan ga ik eventjes laaien. En als ik heb gelaaien, dan cruise ik maar weer eens lekker terug naar Holland. Natuurlijk een beetje file voor de Kennedy-tunnel, maar het viel allemaal best wel mee. We zijn Antwerpen zo voorbij. Ja, en wat een karretje is dit hè. Echt, wat een machine. Ja, het is weer lekker genieten vandaag. Heerlijk. Dikke spacecap. Na een beetje ophalen zijn we weer bijna terug op de zaak. En het komt mooi uit, want ik begin een beetje honger te krijgen hoor.
Er staat ook een rij nieuwe DAFjes. Zo, de FH4 in de hoek en de 16 aanslingeren. En dan ga ik maar eens eventjes kijken of er een frietenboot hier in het dorp ligt, hoor. En ik heb er eentje gevonden. Lekker met parkeerplek. En dan gaan we maar eens kijken wat ze ervan bakken bij de Quick and Easy. Hè. Het was heerlijk. Niemand kijkt, dus stiekem gooi ik ook eventjes wat AdBlue in de 16. Zo, en nu lekker slapen we. Heerlijk. Zo, tot zondagavond weer hoor. Zo, en nu cruisen we lekker naar de Tom Holding in Bokstel. Maar eerst even een paar dikke eikenhouten meubels in de Gering Trailer laaien, wa, in Oosterwijk. Ja, heb ik net te laat die banner gezien van de Michael Klein, wa. Weet je wel, van de natuurstenen. Zo, nu zijn we bij de Tom Holding, wa. En die meneer heeft echt hele dikke spullen binnen staan. We gaan eens even kijken. Hier een hele dikke 3600. Dit is toch een paradijs, of niet? Gewoon de mooiste modellen ooit gemaakt. Hier een F16 505 Imperial met de originele Tunawielen. Een F12 400 met staande uitlaten. Ja, dit vind ik ook echt prachtig. Het hoeft niet per se een 16 te zijn. Dit is ook echt gaaf. Kijk, een F89 uit 1974. Een hele dikke 141 bogie. Er staan ook natuurlijk wat nieuwe spulletjes. Dit is ook echt een prachtige 141. De F12 van Reinders. De Volvo van zijn zoon, dat is ook dik. Ja, allemaal mooie spullen. Ook splinternieuw gewoon. Er staat ook een hele mooie 144 en een hele vroege. Dat zie je hier aan het grilletje. Dit blijft ook gewoon zo'n magisch mooi model. Hier een nieuwe 590. Een paar leuke 143ers. Maar van alle auto's die binnen staan is dit mijn favoriet. 1982, 160.000 kilometer op de teller. 385 pk was ook wat. En deze hier is ook prachtig. Die zou zo uit een videoclip van ABBA kunnen komen. In ieder geval cassettebandje erin.
Ja, geweldig. Dit is gewoon de 70's. Heerlijk. En er kan natuurlijk niet vaak genoeg Volvo op staan. Hier ook dikke 460. En de NH van de Reinders vroeger. Hier aan de zijkant daar zie je een beetje de pareltjes staan. Die zie je ook regelmatig op truckshows voorbij komen. Dit is een hele oude. Hiermee rijden, dat is nog echt hard werken. Deze truck is echt niet weggelegd voor mannen die op een elektrisch stepje rijden. Hier ook een heerlijk dikke voorloper. Ja, en deze 143, ja, dat is echt wow. Hier een mooie Mercedes uit de zware klasse, de SK, met de heerlijke motiefjes. En nu ga ik eens even kijken bij deze hele dikke 141, want deze trekt echt mijn aandacht. Mooi met het bandenprofiel van vroeger, 20 inch wielen. Kan je ook nog zelf de banden mee wisselen. Een dikke kist achterop. Prachtige uitlaat. Ja echt, wat een wagen dit. Een lekker Middle East spec wa. Voor de jaren 70 had hij ook een heerlijk modern dashboard. Het originele stuur zit er natuurlijk ook bij. Dat vind ik zelf stiekem leuker als die 3-spaker. Hier ook een hele dikke splinternieuwe Scania. Like a virgin. Ja, en zo'n 3600 ATI, dat blijft ook gewoon één van de helden. Al heeft deze wel wat aandacht nodig. De auto heeft eigenlijk gewoon eens een hele grondige poetsbeurt nodig. Ja, en voor de rest gewoon is het een beetje de smaak. Hij heeft ook de visarmeter, verbruiksindicator en schakeladviseur. Met de pijltjes wanneer dat je moet schakelen. Ja, en mensen die een jaar of 5 ouder zijn als ik, die hebben hier nog wel heel erg jeugdherinneringen aan. Dit was eigenlijk ook het tijdperk met de meest gezellige interieurtjes. Je had nog lekker die bruine kleuren. Daar had je je knaloranje thermoskan op je tunnel staan en je broodtrommel. Ja, prachtig. De jaren 90 die werden meer grijs en blauw en zo. Dat zag natuurlijk allemaal iets moderner uit, maar het was wel een stuk minder huiselijk. Er staan ook nog een paar leuke F'jes. Dat is de generatie waar ik in ben opgegroeid. En de DAF 95. Zo, de 16 staat ook tussen de heerlijke classics. En alles is te koop, behalve mijn 16. Ik ga hier nu regelmatig filmpjes maken van dikke classics. Dus dan mag ik de mijne hier ook mooi parkeren. Dankjewel, wa. Mijn pa die is me opkomen halen met de A2. En ik cruise we maar weer eens lekker terug naar Kerkrade, wa. Ik heb heerlijk genoten van dit weekje. Ik hoop dat jullie net zo genoten hebben. Ik had een onvergetelijke verjaardag. Dankjewel. En bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer, wa. Tadadadad.